Zij is een poes, ha? Ha? Naya? Bafana? Ha? Zij is een poes. Want ik zeg big dons is Fana, als we wel rip, Mexicana. Ik zeg big dons is Bafana, je hebt opgetrekt met mijn stammen. Ik zeg big dons is Hanna, ze is een mooi vrouw, ze is Kana, Nayas. Ja, ik is weer per ik als alles weet, ik zoek bitches weg. Aan mijn koffiesteek, maar je bitch is rit, je bitch is beet. En mijn beste skip, klaar je vrouw gekeken, ik is Ina ze doen in die lon. Ja, Loni, ik heb gedaan. Ik heb gedaan wat jullie niet konden. Ja, ik hou me niet doen met bas daar mijn pony. Zij kies wat was zwart, ik kies zwart. Ik is een ton bro, ik laat ze spat. Mina jala bavana, zij is een kat. Ja, ze lief was lak. Zet je gefrit op je rak. Die wil een dag blijf met pad. Anders maak ik je zak, nice. Ja, ik zie me in blik, ik is Matrix bulletproof, liever bulletproof. Nicki Minaj is een rot. Ja, Nicki Minaj is not a queen, maar ze lekker goose met lekker juice. Groot pussy tot die zomaar groove, fucking groove, nice. Poes! Dat is fucking groove. Nee.